allemaal, dit is Robin van Robin Hoek en Hoek It Yourself. Na het succes van de eerste challenge komt er in dit geval een heel klein vervolg. Want ik ga 4 video's met jullie delen waarin we combinaties gaan maken van de oefeningen die we in de eerste challenge hebben gedaan. Kijk je naar deze video en denk je, hè, hoe zit dat nou met die eerste challenge? Als je naar het YouTube kanaal van Hoop It Yourself gaat, dat heet ook Hoop It Yourself, dan vind je daar 14 video's op een rij met 14 verschillende oefeningen die we dus in deze challenge gaan combineren. Dus je kan altijd nog later instromen, dat is geen probleem. Heb je vragen over hoepelen in het algemeen, dan kun je ook terecht in de Hula Hoop Challenge groep op Facebook en daar beantwoord ik al je vragen. Voor nu, de eerste combinatie die we gaan doen, ik laat hem eerst even zien achter elkaar en daarna ga ik hem voor jullie in kleine stukjes uitleggen. Zo, dat is dus de eerste combinatie. We beginnen fijn stap voor stap, want het gaat allemaal een beetje te snel om dat natuurlijk zomaar in één keer uit te vogelen hoe dat moet. We beginnen in ons midden taille hoepelend en dan draai je met je hoepel mee, je vangt hem op, je armen draaien naar achter, de hoepel glijdt door je handen heen en dan kun je de hoepel naar voren vouwen. Dit kan 2 kanten op, dus als ik terug ga, kan ik ook besluiten de andere kant om te gaan. Moet je kijken wat voor jou goed uitkomt. Daarna, heel belangrijk, de gripwissel. Ik heb de hoepel nu van buitenaf vast. Maar ik wil hem van binnenaf vasthouden, want dat draait veel makkelijker in de smeer. Ik hou mijn duimen in de hoepel, maar mijn pinken verhuizen naar boven. En dan kan ik in de smeer gaan bewegen. En die kan ook weer 2 kanten op. Dus je kunt op elk gewenst moment stoppen en besluiten, oh, ik ga ook nog de andere kant op. Vervolgens vouw ik de hoepel weer naar voren. En dit is de eerste combi. Volgende week gaan we deze nog verder uitbreiden. Ik hoop dat het goed gaat. Kijk hem een paar keer terug. Laat me weten hoe het gaat. Vind ik onwijs leuk. Heel veel succes en ik zie je volgende week. Doei!